Goeie. Een van de laatste dingen die ik dingen had, toen ik nog bij Omroep Friesland werkte, wie een televisiedocumentaire meidje. Ik wie namelijk wat begeisterde rekken door fjouwer balje. Gewone jongens uit de gemeenschap van Holwert. Die het hadden inzetten om een onmogelijk liek in het plan van de groen te krijgen. Holwert onder Waadzee. Een echte dikteropbraak. Gewoon varen van het waard, nij en terug Holwert. Wetterverbindingen onlezen. Natuurwadderieën. Recreatieplannen enzovoort hinnen. En dat alles omdat Holwert intussen vertut is wie dat eerste krimpdwarp van Friesland. Met z'n fjouweren gaan ze paard. Marco Verbeek, Hessel Hiddema, Theo Broersma en Jan Silstra. En wat ze al in het dienen, ze gingen gewoon naar een geerkomst daar werd ministerkamer zei. En ze lieten ze alle jaren onder jas loeken. Maar Joris Jer, Holwert, altijd met z'n fjouweren. Altijd inrierig, altijd fleurig. Ze kregen een hele stadige breiplaatsje van oerheid, ambteners, verwarringen, instellings, verstende meningen en wat al net, huld al in de betiezing. Net even actie, nee, altijd maar trokken. Op het lijsttype van gemeente, provincie, riek en waar al net. Maar alleer leerden ze die fjouwerman in Hardenweerde. Eén keer in de savaliteit rapen ze de bevolking van Holwert bijeenwaar. En die wien en bleun hultiet enthousiast. Boetensteenders zeggen dat ik zitten. Die kochten de leegsteende hoezen, wilst Holwert dan net in zo'n zeelei. De leverers van Holwert gingen al vooruit, met je neiging wat er aanstes bad uit die plannen komend hier op een beslistafels komen te lezen. Vertel je jusjes wat minder uit Vrietsk als dat jij de bedoeling wie. Maar die fjouwer die wisten dat vanzelfs van tevoren ik wel, ze ben net onnozel. Het geld is ik al haast binnen. En ze haast zelfs wat particulieren die het mij financieren willen. Dus dat Wetterskip en LTO nou een wat formelere rol krijgen, dat is net zo slim. Die doen haar werkelijk goed wel hazes. Want ik weet je dat Hulp Friesland hazes de kronen eronder zet. Net alleen vanwege al die mooie plannen om een verlijn hoekje weer op te krikken, maar ik tot de wijze waarop dit al te staan kwam is. Oors als oors. Nou nog uniek, maar het zou de nieuwe Friese methode worden met.